Ah, goeie. Wat ben je van Omroep Friesland, van het programma Heer? Wat ben je om doen? Ik ben met Sjoerden bezig om mijn oude buurfamke wat te helpen. Aha. Zo. Zo maar even daar. Dan zien we hier even een gasmaat om. Ja, nou, de bedoeling hoor. Ja? De bedoeling. En wat voor een duo ben je dan? Buren. Oké. Ja. Dus zo ben je wel bezig. En je hem helpen dan wel een... Elkaar. En ik ben een buurvrouw. Ja, Ja, mijn oude buurvrouw. Oké. Nou ja, zo is dit hè. Oh. Oh, goeie. Goeie! Wat een duveltje uit een doosje. Ja, natuurlijk. Nou, wel ideaal zo van die man, nog net. Ja, toch? Ja. Ja, ze Nou, en ben ik nou gehoorzaam? Ja, ben je ook gehoorzaam? Ja, ze ben gehoorzaam. Oh, Ja, dat is absoluut. ideaal. Ja, ja, zeker. Ja, ze hebben een mooi skutting van me gebouwd, ze hebben een mooi hakje van me Zo. gebouwd. Ja, maar ik ken wel wat, hè? Ja. Maar Ja. wat een aardige lui ben het dan Ja, eigenlijk. zeker. Ja. Ja. Ja, ik ken broer, hoe lang kennen we elkaar, broer? Nou, dat was vroeger een vriendin met mijn dochter. Ja, ik denk Nou, dat... je bent hier is bijna 50. 60. Dus ik Oh bedoel, ja? Hier is 50, Ik denk denk wel ik. 50 jaar, joh. Ja. Zo hé. Ja, nou ja, en dan, ik kom van hier en door. Hè. Ja. Kist dat ik, nou, ik heb maar op een berry. Ja. Nou, het lukt aardig. Het leuk Ja. aardig. En had je net gehoorzaam binnen, dan krijg je op een beul. Nou, dan krijg je strafpunt. Krijg Nou. je geen koffie. Dan krijgen we strafpunt. Maar ik denk dat we aardig goed komen doen. Ja. Maar ze helpen je dus om. Wat ken je dan voor hun waarom dan? Nou, liefde, hè? Verder liefde. Ja, oké. Een heleboel liefde. Ja? Ja. Ja, ja.